Bonjour, bienvenue mes élèves de la quatrième année. Quel plaisir de vous revoir après les vacances. J'espère que vous vous êtes bien amusés. Aujourd'hui, les cours recommencent. Et j'espère que vous avez déjà regardé la vidéo du French Club avant de regarder ma vidéo ici. Parce que dans cette vidéo-là, on vous explique très bien la construction des phrases avec si, la construction des hypothèses. Vous trouvez la théorie, le schéma aussi dans votre livre de français, notamment à la page 321. C'est le cadre rouge que vous trouvez ici. Je vais parcourir ce cadre encore une fois. Comme ça, vous avez aussi mon explication supplémentaire. Et je vais expliquer quelques parties en néerlandais aussi. Een hypothèse, wat is dat? Wel, een hypothese in het Nederlands of een veronderstelling. Ce sont des phrases avec si, als zin. Par exemple, numéro 1. Si on joue à un jeu, on s'amuse. Als wij een spelletje spelen, amuseren wij ons. Là, en fait, dans cette phrase, il y a deux parties. Er zitten twee delen in. Je hebt in dit geval in het begin eerst de bijzin. Ik zal die in kleurtjes zetten. De bijzin. Si on joue à un jeu. In het Frans is dat een subordonné. Je hoeft dat woord van mij niet te onthouden. Maar het is dus een bijzin met si of een bijzin met als. Dat is eigenlijk de voorwaarde. Si on joue à un jeu. Si on joue à un jeu. Daarachter komt dan, prenons la couleur rose, pourquoi pas, on s'amuse. Ça, c'est la principale de hoofdzin. Si vous ne connaissez pas ces mots, notez les traductions dans le cadre. Schrijf het erbij. Hè? Dus de bijzin met als en dan de hoofdzin. Het zijn twee delen. Nu, in het Frans, het gebruik van de tijden in die twee delen, dat is strikt vastgelegd. Je kan niet zomaar alle tijden combineren. Die volgen een bepaalde structuur. Als je kijkt naar de eerste zinnen hier, si on joue à un jeu, bij welke tijd zitten we dan? On joue, on joue, on joue, dat is inderdaad de indicatief présent. Uw voorwaarde, uw als-stuk, staat in de indicatief présent. Dat betekent dat de hoofdzin die daarbij hoort, ook in de indicatief présent moet staan, of in de futur simple, on s'amusera, of in de bevelvorm, een imperatief. Ne triche pas, speel niet vals. Dus één van die drie tijden. Als-stuk indicatief présent, hoofdzin indicatief présent, of futur simple, of imperatief. Geen andere combinaties. Ja? Dit wordt gebruikt voor iets dat nog realiseerbaar is. Dat is goed mogelijk. Hè? We pakken een spelletje erbij en we spelen een spelletje, we amuseren ons. Dat is realiseerbaar, dat is haalbaar, dat is mogelijk. Er zijn ook nog andere combinaties mogelijk. Als we dan gaan kijken naar nummer 2, nummer 2, het is hetzelfde systeem. Ik ga u voor hier. Je peux aussi vous marquer les principales, ou la principale, il n'y en a qu'une. Je m'achèterai une Porsche. Ik zou een Porsche kopen. En de bijzin met als is si je gagnais au loto. Als ik de lotto won, dan zou ik een Porsche kopen. Dus opnieuw, hetzelfde idee. Je hebt een bijzin met als. In welke tijd staat die in dit geval? Je gagnais, dat is de imparfait, de nouveau minor s plus uitgang. En de hoofdzin, la principale, je m'achèterai une Porsche. Welke tijd is dat? Je m'achèterai. Dat is de conditionnel présent. Dat is de tweede mogelijke combinatie. Ja? Niet door elkaar halen. Si plus imparfait,
gevolgd door conditioneel présent in de hoofdzin. Dit is al een pak moeilijker te realiseren. De kans dat dit gebeurt is kleiner. Dat is voor dingen die moeilijk te realiseren zijn in het heden. Irréalisable au présent. En dan tot slot de derde combinatie. De als bijzin si j'avais gagné au loto. Als ik de lotto gewonnen had. En dan hoofdzin. Je me serais acheté une Porsche. Dan zou ik een Porsche gekocht hebben. Dus voilà, dat is de derde combinatie hier. Si j'avais gagné, dat is de plus que parfait voor de voorwaarde, voor het als-stuk, als ik gewonnen had. Gevolgd door welke tijd in de hoofdzin? Je serais, of je me serais acheté. Eigenlijk moet die me ook in het vet staan. Dat hoort daarbij. S'acheter, zich iets kopen. Je me serais acheté. Vandaar dat het ook être is, wederkerig werkwoord. Dat is, wie weet het nog, denk aan mijn filmpje van voor de paasvakantie, de conditionnel passé. Het hulpwerkwoord in de conditioneel présent, serait of aurait voor avoir, en het voldeelwoord erachter. En dat is dan onze derde mogelijkheid, dat is ook niet meer te realiseren, want dat ligt al in het verleden. Dus irréalisable au passé. Dat is de derde combinatie. Dat is het eigenlijk. Dus goed opletten. Si-stukken pakken een bepaalde tijd. En dan de hoofdzin pakt ook een bepaalde tijd. Dus haal goed die nummer 1, 2, 3 bij elkaar om de juiste combinaties te maken. 2 opmerkingen nog. De zinnen beginnen hier nu telkens met si. Maar die kan je ook omdraaien zonder dat de betekenis verandert. Hè. Bijvoorbeeld, de eerste zin hier. Je kan even goed zeggen, on s'amuse si on joue à un jeu. Let op, de tijden blijven hetzelfde. Hè. De plaats van de hoofdzin en de bijzin verandert. Je zet de hoofdzin vooraan en de bijzin achteraan. Maar de hoofdzin heeft nog altijd indicatief présent en de bijzin in dit geval ook. Ander voorbeeld, nummer 2. Je kan ook zeggen, je m'achèterais une Porsche si je gagnais au loto. Ja? En dan tot slot, hier in het rode kadertje, si plus il, dat wordt s'il. Maar si plus elle, dat blijft si elle. Dus let op. S'il vient à la fête, je serai contente. Als hij naar het feest komt, zal ik tevreden zijn. Si elle vient à la fête, je serai content. Als zij naar het feest komt, zal ik tevreden zijn. S'il en si elle. Voilà. Oké, voorwaardesuitdrukking met als in de verschillende tijden. Je propose de faire l'exercice 22 ensemble. Maintenant, là, on vous donne une phrase avec 2 parties, avec une subordonnée avec si et avec une principale. À vous de choisir le temps correct. Numéro 1. Si tu avais regardé la télé, cette catastrophe. Als je het makkelijk vindt, dan duid je maar aan wat de hoofdzin en wat de bijzin is. Ik zal het 1 keer doen nog. Ik heb groen gebruikt, dacht ik. Voilà. Oei. Ah, daar is het. Dus de voorwaarde, de bijzin, si tu avais regardé la télé, als je tv had gekeken, dat staat hier in welke tijd? Tu avais regardé. Dat is de plus que parfait. Dan weet je dat je in je hoofdzin de conditioneel passé moet gebruiken. En het is een kwestie van het werkwoord correct te vervoegen. Conditioneel passé van voir, denk aan de passé composé. Voir staat niet in het lijstje van être, dus je gebruikt avoir als hulpwerkwoord. Avoir in de conditioneel présent, gevolgd door het voltooideelwoord van voir. Je vous donne 2 secondes pour réfléchir. Si vous voulez, vous pouvez mettre la vidéo sur pause.
Et la réponse, c'est tu aurais vu cette catastrophe. Voilà. 2. Si tu passage, tu n'auras pas de dessert. Je zult geen dessert hebben. Aura, welke tijd is dat? Futur simple. Dus ons C-stuk, onze voorwaarden. Kijk naar de kader. Als we een futur simple hebben in de hoofdzin, dan moeten we in de voorwaarden, in het C-stuk, de indicatief présent hebben. Als jij niet braaf bent, si tu n'es pas sage. Tu n'aurais pas de dessert. Numéro 3. Si nous l'invitions, elle... De voorwaarde is invitions, nous invitions. Dat is de imparfait. Als wij haar uitnodigden, dan zou ze komen. Bij een imparfait heb je welke tijd nodig in de hoofdzin? Conditionnel présent. Elle, attention, c'est une exception. Hein. Elle viendrait. J'espère que vous avez compris. Alors, pour les 3 autres phrases, je vais vous donner les solutions. Comme ça, vous pouvez les corriger. Si tu plus vite pendant cette course, tu aurais pu la rattraper. Rattraper is inhalen. Hè? Dus als je harder of sneller gelopen had tijdens die wedstrijd, dan zou je ze hebben kunnen inhalen. Si tu avais couru. Elle serait heureuse s'il l'épousait. L'épouser is haar trouwen, met haar trouwen. Ze zou gelukkig zijn als hij met haar trouwde. Imparfait. Il voulait. En s'il est nécessaire, le chien, les enfants, als het nodig is, laat de hond uit. Je geeft de opdracht, het bevel, de imperatief, aan meerdere personen, aan de kinderen. Sortez le chien, les enfants. Voilà, j'espère que vous avez compris la théorie. Si ce n'est pas le cas, si vous avez encore des questions, vous pouvez les poser dans le forum sur Smart School. Alors, je vous demande de faire l'exercice 23 et 24 à la page suivante. C'est un peu le même système. Donc, à vous de choisir le temps correct pour les phrases. Donc, prenez votre cadre, regardez les combinaisons. Pour 24, c'est pareil, mais là, il faut relier 2 phrases. 2 zinnen verbinden. Bijvoorbeeld, je n'ai pas étudié et je n'ai pas réussi mon examen. Ik heb niet gestudeerd, ik ben niet geslaagd voor mijn examen. Als ik gestudeerd had, si j'avais étudié, de voorwaarden met de plusque parfait, en dan de conditionnel passé in de hoofdzin, j'aurais réussi mon examen. Dus dan zou ik geslaagd zijn voor mijn examen. Dus probeer op dezelfde manier die zinnen aan elkaar te lijmen, te verbinden, de relier ces phrases. Vous pouvez après corriger vos phrases avec les solutions modèles que vous trouvez dans Smart School, dans les documents du cours de français. C'est aussi expliqué dans le Studiewijzer. Et puis, vous prenez une photo de ces exercices et vous mettez là dans la zone de transfert. D'accord? Et finalement, il y a encore exercice 25. Là, il faut finir les phrases. Donc, vous pouvez inventer une fin. Si tu me frappes, als je mij slaagt, je te tuerai. Par exemple. D'accord? Je serais vraiment en colère. Être en colère, ça veut dire être fâché. Si j'étais directeur ou directrice de notre école, je serais super content ou super contente pour les filles si blablabla. Si on n'avait pas inventé la voiture, als men de auto niet had uitgevonden. Si je gagnais au loto, je blablabla. Ok?
Ces phrases, vous pouvez les mettre dans le forum de français. Dans le forum de cours, j'ai fait un sujet, l'hypothèse exercice 25. Vous cliquez sur le bouton Nouveau message pour écrire vos 6 phrases. D'accord? Voilà. Euh, c'est tout. Bon courage et amusez-vous. Salut!